Een pittig weekend voor de Flyers. Thuis tegen Koblenz Den Haag en een dag later uit in die orenfavoriet Tilburg. En voor eigen publiek willen de Flyers vanzelfs graag wat zien laten. Maar al direct in het begin van die eerste periode de straf die hier veroorzaken wordt troch Martin Sajak. Dat betekent 2 minuten op de strafbank en de eerste powerplay van de wedstrijd. En Den Haag is een team met een heel hoog rendement in dit soort oertalsituaties, want daar is voordaliks het doelpunt. Het is van John Gordon. Vlien hier nog speler van de Flyers. Hij zet Den Haag op voorsprong. En dan de Flyers, want zij binnen wel heel goed uiteenzet in deze competitie om het landskampioenschap. Alle punten uit de eerste 4 wedstrijden, dat betekent dat ze heel goed meedoen. En hier komen ze weerom in de wedstrijd, want daar is het de uithaal van Aaron Wilson en dan staan de Flyers dogs weer in liekwicht. Mooi uitspelen en keeper Knutsen passeren. Aaron Wilson in een wichtige rol voor de Flyers. En de Flyers hebben meer in petto. Het is de powerplay situatie, want nu zit Gordon op de bank en daar dan het doelpunt van Brent Jansen. Creërs uitspelen van dichtbij en hij zet de Flyers op voorsprong in Koblenz Den Haag. Het jocht er goed uit. De muziek draait nog, het doelpunt wordt nog vierd, maar aan de andere kant is dan intussen al de actie van Den Haag die nou net meer in ondertal binnen en voordaliks de gelijkmakermeidje. Tony Demmelin straft dat nonchalante moment van de Flyers deerlijk aan en het is voordaliks weer in liekwicht. Nog 1 minuut te gaan in de eerste periode en dan toch weer de voorsprong voor Heijs Den Haag. Het is Marcel Kars die het lietse gotje vindt onder de verdediger terug en tussen de voeten van keeper Wiley Rogers. En zo begint de Flyers om die tweede periode met een achterstand. En die achterstand die wordt groter. Want het is op een nij een straf voor de Flyers. Terjo Hintz zit op de strafbank en werd de powerplay. En ook werd John Gordon. Maar zijn krachtige slapshot van de blauwe lijnen zet hij Den Haag op een 12-jouwer voorsprong. Wat kunnen de Flyers daarvoor voorstellen? Puckverlies. En dan docht blikken dat Den Haag een heel knap inspelend team is. Een splijtende paas door de verdediging. Bliksem snel uitspelen en de goal van Allen van Bentham. 2-5. En dan driegen toch wel even een afstraffingje. Maar ek bij Den Haag meisjes en foutjes. Paul Vincent, 1 op 1 op de keeper en ja, hij werd goed kat. De puck weer oer de doellijnen voordat de botsing kwam. En zo zet Paul Vincent zijn team toch weer wat waarom in die strijd. 3-5. Zo jelwijs de tweede periode. Knutsen is het er duidelijk net mee eens, maar zal toch wel eens aanmatten. Het is in de rin van die tweede periode het doelpunt van Marco Postma. Een liets wonderlijke dat er hier op het ijs staat. Hij brutst zijn Noors-verleden weekend in Eindhoven. Had een speciaal masker omkregen, maar woeper vastspelje en bewijst zijn waarde hier. 4-5, ja, dan is hij in toch weer een iepen wedstrijd aan. En in die fase winnen de Flyers sterk. Maar weer een tijdstraf levert weer een zintreffer op. En zo wordt het 4-6 in het einde van die tweede periode. En zocht het er toch wat treuriger uit voor de Flyers. Maar wat kent er nog in de tweede periode? Hier is Vincent krijgt jeder als de puck oer de blauwe lijn. Offside, boetenspul voor de aanvaller, dus deze goal. Hoe mooi het is, wordt kat. Time-out in de slotfase van de wedstrijd. Alles of niet. Keeper van het ijs. Extra veel spelen erin. En dan mag je de puck net verspelen. Dat doen de Flyers wel. En zo komt de eindstand op het boord van Fjouwerson. TJ Cake met zijn tweede treffer. Te volle straffen en te min rendement in de powerplay nekken de Flyers. Well, obviously we've been getting some penalty trouble lately and giving up a lot of power play goals the last 3 games, and it's time the guys start taking responsibility for themselves. And we're going to have a meeting here and address the penalty situation because it's lost us 2 hockey games now, and it's something that we really need to get under control and start winning and move forward from there.